mijn schouders. Het uitvoeren van het beleid van de regering. Dat is het belangrijkste. En natuurlijk met de burgers kijken wat we samen voor het district kunnen betekenen. Ik ben natuurlijk burgervader, maar ik kan het niet in mijn eentje. Ik heb de ondersteuning van alle burgers, alle Kommerwijners nodig, zodat we het district verder kunnen ontwikkelen. Natuurlijk de wegen, infrastructuur. U weet, zonder infrastructuur is er bijna geen ontwikkeling. En natuurlijk de scholen. Als we kijken naar de scholen, dan hebben we gezien dat zien we dat veel van de scholen aan de renovatie onderhevig zijn. En we zullen dat moeten aanpakken. Bepaalde scholen zijn gewoon echt onhygiënisch. Dat gedeelte moet goed geregeld worden, omdat kinderen eigenlijk bijna niet letten op hygiëne. En wanneer kinderen op een school zitten en ik heb zelf bezoekjes afgelegd aan bepaalde scholen, dan zien we dat bijvoorbeeld de toiletten heel erg vies uitzien. Lekkages in de toiletten, septic-tanks hebben geen deksel op schoolerven. Natuurlijk kan ik dat ook niet alleen als DC aanpakken, dus ik zal sowieso een beroep moeten doen op het bedrijfsleven van Kommerwijnen. De ondernemers van Kommerwijnen, hun kinderen zitten ook op de verschillende scholen in Kommerwijnen. En zij hebben misschien ook zelf op de scholen gezeten. Dus ik denk dat we samen met de ondernemers en de burgers van het district heel veel kunnen doen voor het district zelf. De president heeft het al gezegd. Zij verwacht eerlijkheid. En ik denk dat de bewoners dat sowieso ook mogen verwachten. Ik ben burgervader voor het hele district, alle inwoners van het district, ongeacht ras, politieke kleur, etc. Ik wil een oproep doen aan alle Kommerwijners om me te ondersteunen. Ik weet dat het een zware job is die ik heb aangenomen. Maar ik denk dat met de ondersteuning van de burgers het zeker gaat lukken. Het is een zin van verantwoordelijkheid dat je weer op je neemt. En dat is waarvoor ik veelal met gesloten ogen heb gezeten om te horen wat er gezegd wordt door de president, wat er oproep is. En vooral ook om te beseffen dat je een rol aanvaardt in die samenleving, een vooraanstaande rol in een bepaald gebied. En dat je daar ervoor staat om de problemen vooral op te lossen, maar ook met nieuwe ideeën en inzichten te komen. Maar ook samenwerken met iedereen in het gebied om het leefbaar en gezond te maken voor een ieder. Ik ben zelf geboren in het gebied. Ik ben geboren op Ditabiki, 1993, daar op school gezeten. Ik ben opgegroeid in het gebied, ik ken het. Je bent zoal bekend met bepaalde problemen. Kijk, bijvoorbeeld onderwijs, daar ben ik zelf slachtoffer van geweest. Waarbij ik 1 jaar tot 2 onderwijs niet heb kunnen genieten vanwege tekort aan leerkrachten. En dat soort problemen, dat is een van de problemen waar ik aandacht voor wil gaan besteden. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat we het onderwijsproces in het gebied elk jaar weer op tijd kunnen opstarten. Maar ook heb je ook te kampen met milieuvraagstukken vanwege de goudsector, maar ook heb je de gezondheidszorg. Soms heb je geen artsen en medicijnen. Dus al deze zaken zullen we aandacht moeten gaan krijgen. En in samenspraak met de belastende instanties zullen we dan die oplossing proberen te vinden. Als DNA-lid ben je nauw in contact met je districtscommissaris. Je probeert de problemen daar aan te kaarten. Als een van de instanties om de problemen als eerst op te lossen. En als het daar niet lukt, dan breng je het op een niveau hoger. Naar de minister of naar de president. En dus dan ben je bekend met de werkzaamheden, de verrichtingen. En middels de trainingen die we de afgelopen weken hebben gehad tot nu toe. Dan kom je in het wettelijk kader dan tegen. En daarnaast merk je van oké, dit is daadwerkelijk het werk. En zo wordt het gedaan. Dit zijn de mensen die je om je heen hebt om je te ondersteunen. Dus ja, ik denk dat het we 4-4 in Luko. Het is een nieuwe rol en we gaan ons erin proberen te manoeuvreren. Dat helpt een ieder in het gebied. Als eindbeslissende onpartijdige partij, dus de districtscommissaris, dat je boven partijen moet staan om problemen in het gebied op te lossen. Dat je niet moet gaan
judge op basis van dit is mijn familie en dit is niet mijn familie, ik ben bekend met die. Iedereen moet op hetzelfde niveau kunnen zijn en dat je eerlijke beslissingen kan nemen. En vooral het samenwerken stimuleren bij een ieder. Want als mensen merken van je werkt open en eerlijk met een ieder, dan benaderen ze je ook en dan is het ook makkelijker om een gesprek te voeren voor die ondersteuning. We beginnen aan lobby, tapa voor spresi en we beginnen aan primissie. We actie occasie voor de en we actie occasie voor de wan boeroko. Nanga alibi makandra. Dat is ook bij het kanapé en zo ben ik altijd. Mi loopt minangas maar taki we fiti, dat we doen. En dat zal mijn benadering zijn. We taki we fiti, dat we doen. Maar bovenal zal liefde ons leiden. Er zijn een x-aantal gewezen die is gevraagd om ondersteuning te geven. En het heeft meer te maken met niet meer het zitten in een stoel en gaan trainen, maar in de dagelijkse bezigheden. Omdat gemerkt is, en ik vind het jammer dat Bas Amatali Welen er niet bij is, maar hij heeft mij persoonlijk opgeleid. En structuren, regels, alles is overboord gegooid. Waardoor we genoodzaakt zijn om die nieuwe DC's weer terug te brengen in het geheel. Wij vertegenwoordigen de president in het district. Dat wil zeggen, regionale ontwikkeling die geeft ondersteuning om dat proces te doen met ambtenaren. Maar wij worden per resolutie benoemd door de president om haar beleid uit te voeren in het district. Het is natuurlijk een moeilijke taak. Een districtcommissaris heeft, ik dacht, iets van 52 wetten ter beschikking waaronder hij moet werken. En zolang je binnen die wetten werkt, heb je geen probleem. Als je er buiten gaat, wanneer je broer een probleem heeft met iemand anders, dan moet je neutraal staan. En ik heb in mijn termijn familieleden op hun plaats gezet en andere voordelen gegeven, omdat dat zo hoort. En als we dat allemaal, dat gaan we die nieuwe DC's leren. Soms is het moeilijk hoor. Ik heb een keertje aan de gewezen president Welen, president Bouterse gevraagd. Eerlijk hoor, ik ben eerlijk. Ik zeg, weet je hoe moeilijk het is? Soms ga ik naar huis 's avonds en ik denk, heb ik wel een juist besluit genomen? En ik wil je één ding vragen. Als je gaat liggen om te slapen, val je direct in slaap of draai je op dat bed? Ik zeg, val direct in slaap. Nou, dan heb je een wijs besluit genomen. That's it. Dus het is wel een moeilijke taak. Maar ik twijfel in geen van de nieuwe collega's dat ze het kunnen. En waar wij ons bijdrage kunnen geven, gaan we het geven. Er is geen vaste tijd afgesproken. We blijven in contact met de president om aan te geven, zolang je ziet dat iemand ready is, moet je loslaten. Omdat wij ook de mening zijn toegedaan dat wij de oude stempel zijn. Laten we eerlijk zijn. Alles heeft vernieuwing nodig en ook dat. Maar je moet die basis eerst bijbrengen en dan loslaten en blijven kijken wat er gebeurt. Dus het ligt echt aan de president. Het zal niet te lang nemen. Maar we gaan een start maken, in ieder geval. Er is afgesproken om een groep te maken waarin dat alle DC's, die ook al hebben ze bestuurlijke ervaring, toch met die oude contact kunnen maken. Want het team van DC's die begeleidt is groter dan dit. Iedereen geeft zijn bijdrage, omdat als we begrijpen dat het om Suriname gaat, dan maakt niet uit of je me nu leuk vindt of niet. Je moet je bijdrage geven, want dat gaat je legacy bepalen. En dat gaat bepalen of dat land echt over een paar jaren moet zijn waar het is. En dat hopen we allemaal.